Ja, ja. Als Erik het zelf zou zeggen, zou hij het woord stuiptrekking hebben gebruikt volgens mij. Want hoe is dat nu bijvoorbeeld, je bent het nieuwste bandlid dan zang en toetsenist ook nieuw. Wat hebben die bijvoorbeeld meegebracht? Ja, kijk, de toetsenist die kwam wel heel laat in het proces er nog bij. Dus die heeft zeker wel zijn eigen spelding meegebracht. Maar voornamelijk Daniel als zanger. Ja, kijk, er waren heel veel lijnen al wel af. Maar ik zei net ook al tegen Daniel van, je moet het toch, het moet wel op zijn manier gezongen worden, weet je wel. En elke zanger heeft natuurlijk wel zijn eigen vibe, zijn eigen manier van zingen en zijn eigen, ja, hoe noem je dat, zijn eigen lading die hij meegeeft. Ook al zingt hij dezelfde noten, maar het moet niet zo zijn dat hij de oude zanger nadoet, als het ware. Je wil wel van de ene kant dezelfde band blijven, maar hij moet wel zijn eigen ding doen. Wat heb je toen met de auditie voor de zanger, hebben jullie daar toen wel op gelet dat hij een beetje overlap moest hebben met de vorige? Of was het, hoe was het voor jullie om daar afscheid van te nemen van een oude zanger? Het was eigenlijk heel simpel. Er was geen andere optie ook voor ons dan Daniel. Hij was de enige in Nederland, misschien wel erbuiten, die wij capabel achten om dat wat Erik deed te doen. Qua techniek alleen al. Hè? En toevallig heeft Daniel ook nog dezelfde invloeden qua zangers. En dezelfde soul, zoals ik dat altijd noem. En in die zin bereikt hij heel snel datzelfde timbre wat Erik heeft. En kan hij de noot net zo goed buigen en buigt hij hem dezelfde kant op als Erik deed. En in die zin verschilt het nog niet eens zo heel veel. En over audities gesproken, ja, echte audities waren er niet. Wij kregen wel wat mails over de hele wereld. Maar wij zijn een Nederlandse band en we willen ook dat bandgevoel behouden. Dus wij willen gewoon een gast uit Nederland die ook mee kan repeteren, weet je wel. En gewoon zodat we allemaal kunnen vertrekken naar een show, maar ook thuis kunnen komen. En Daniel was de enige optie. Erik heeft Daniel zelfs ook geopperd. Dus was wel tof. Ja, Erik heeft toch wel zijn stempel, of in ieder geval zijn laatste, ik weet niet of jullie hebben waarschijnlijk nog wel contact met hem. Ja, als Erik het zelf zou zeggen, zou hij het woord stuiptrekking hebben gebruikt, volgens mij. Ja, maar. Want hij heeft nog wel meegewerkt, zag ik, aan het hoesontwerp. Zeker, ja, dat wel. Zeker, maar ook muzikaal, hè. Dat was eigenlijk waar ik het over had. Hij heeft zeker wel weer zijn invloed gehad op de plaat, omdat we voor Daniel ook al lang met die muziek bezig waren, met Erik. En artwork, zeker. Ja, daar heeft hij heel veel aan gedaan. Hoe is dat eigenlijk dan gegaan? Want ik weet, jullie zijn ondertussen ook nog aan de bouw van een studio, verhuisd misschien ook voor een deel. Hoe ver waren jullie, zeg maar, kun je dat een beetje schetsen, dat in een soort blokkenschema misschien van, waren jullie, hadden jullie eigenlijk al veel nummers klaar, is er toen iemand vertrokken en hoe zijn jullie, op welk punt zijn jullie eigenlijk, zeg maar, begonnen, zeg maar, met dit album, als je het nu terug moet? Ja, wij maken nooit nummers in één keer af, dus het is, we hebben heel veel materiaal, echt bakken vol materiaal, en dat groeit langzaam, en alles wat dan nog overblijft, want er valt natuurlijk heel veel af. Wat overblijft, dat worden dan echte nummers. En in de studio maken we ze echt af. Maar ja, we hadden wel veel materiaal al. Maar er waren misschien één of twee nummers pas. Nee, er was niks af. Nee, niks helemaal af. Nee. We zaten toen net in de voorbereidingen voor dat we echt nummers gingen maken. Toen Erik de band verliet. Ja. Dat weet ik echt nog, dat was de herfst van 2009 of zo. Toen hadden we echt al zo'n shitload aan materiaal en ook grotere stukken al. Dat toen na de herfstvakantie zouden we dan echt beginnen en zo. En toen begon eraan te werken. Ja, toen kapte Erik er in januari mee. Dus er kwam niks meer van. En toen eigenlijk heeft dat ons best wel nog positief effect opgeleverd. Dat we toen eigenlijk echt een adempauze konden nemen, want we hadden zoveel materiaal. Toen hebben we echt kunnen ademen en kunnen reflecteren op die stof van wat vinden we nou echt vet. Het kwartje kan even vallen dan, zeg maar, wat de waarde is van sommige stukken. Uiteindelijk denk ik dat de plaat daar zelfs beter van is geworden. Klinkt een beetje raar, maar dat negatieve effect dat die gasten weg zijn gegaan, heeft dit als positieve uitwerking, dat de songs wat meer ademen en meer op zichzelf staan. Gewoon omdat de ingrediënten in de song dus meer uitgewerkt zijn. Of het zijn duidelijkere ingrediënten. Niet te veel, weet je wel, niet te weinig, maar precies genoeg. Gewoon omdat we toen ruimte hadden om even te ademen. Wat waren jullie focuspunten dan? Waar hebben jullie toen op gelet? Of dat jullie dachten, dit willen we eigenlijk nu dan in dit album? Nou ja, of het ons raakt. Dat is toch eigenlijk, dat is altijd het eerste criterium. Ja. Het moet gewoon kippenvel geven. Als het dat niet doet, dan houdt het al op. Ja. We schetsen wel een soort kader als band. Van dit gaan we wel doen, dit niet. En
Maar we voelen ons wel heel vrij. En we hebben ook niet zo'n gevoel dat je gedwongen wordt om dezelfde plaat te maken of binnen een van de genres te blijven zitten, omdat je anders een andere band wordt en dan verlies je fans of zo. Dat maakt ons helemaal niet uit.